Ik was met de NS. Wat een hier, ja. Al jaren, al 34 jaar. Ja. Die was die wissel aan doen je. Wie zeg je? Die was die wissel aan. Ja. En dit enorme Nederland met die blaaieren op die wissels. Dat had je niet meer mogelijk. Ik vind het knap dat ze het 4 races kunnen blijven rijden nu. Ja, vind ik. Als zich op kunnen sturen. Vind ik ook. En zal ik zeggen, we zien met een nieuwe ontwikkeling bezig. Hè? Barcelona. En in Barcelona, daar rijden de trein op wie. Ik heb me trouwens in die keer gigantisch vergist. We sprongen op een trein, ik dacht, ja, dat heb nog 10 minuten met u. Zonder me geen ene keer de knoeten op. Ik zeg, ja, maar wat heb ik daar nu aan de hand, hè, ja? Zag hij die leuk, ik zeg, ja meneer, daar rijdt hij op de seconde. Ja, maar dat ben ik niet gewend, hè. Dus is dat niet zo, hè. Snap je, hè? Dus dan gaan we gaan doen voor de toekomst. Ja, en dan ervoor zorgen dat ze heel Nederland nog op de seconde gaan, hè. Oké. Zeg je